Als architect vertel je natuurlijk ook het verhaal op de manier waarop je het eigenlijk bedacht hebt. Mijn naam is Stefan Prins. Ik ben architect bij Powerhouse Company. Dus ik leid het team wat het ontwerp aan het maken is. Zo'n architect kan er mooi in ompraten. De gebouwenvelop, een tender, transparant gebouw, het kassenbouwsysteem, de vliesgevel, geometrische vormen, actieve koeling en passieve koeling. Structureel verlijmde gevel, de biertank, curve. Prins zit in Rotterdam, de stad voor architectuur. We gaan daarheen en waarom in de tijd om te zien hoe ze bij Powerhouse werken. Mijn papa komt uit Friesland. Leeg bij de gruntspretten. Dat is echt het enige wat ik kan. Joppe had gelukkig meer verstand van ontwerpen. Al is het voor hem echt spannend wat zijn tekening doet. Je kunt het zeg maar tot op de millimeter uittekenen en denken, maar in het echt is het toch altijd anders of zo. Als het goed is wordt het mooier dan je hebt kunnen voorstellen. Dus ja, uiteraard wil ik sowieso naar de taalexpo toe om te kijken hoe het straks wordt. En ik hoorde ook dat er een of andere rockband gaat spelen bij de opening. Dus dan moet je er sowieso naar het paviljoen gaan kijken, toch? No, maar rap weer aan het werk dan! Hoe het Obe, de taalexpo, eruit komt te zien. Een beetje als het Erasmus-paviljoen van dezelfde architect. We hebben een heel erg transparant gebouw gemaakt, wat dus heel erg uitnodigend is. Het mooie is om het hier, als je het hier ook bekijkt, is dat ongeveer deze hoogte van het gebouw en dus het glas wat je hier ziet, samen met het plein wat hiervoor ligt, eigenlijk wel een beetje lijkt op wat er ook op Oldhoofskerkhof natuurlijk gebeurt. Dus je zou eigenlijk kunnen zeggen dat dit hoekje van het gebouw, dat heeft wel iets van de taalexpo. Volgens mij hebben we hier heel veel over gezegd. En als we volgend jaar heel veel willen zeggen over de taalexpo, dan moet ik volgens mij nu weer aan het werk. Dus ik zou zeggen, ontzettend. Oké, ontzettend. Oké, dank u wel.